gebouw. Dus superleuk dat er ook steeds meer mensen bij komen. Nou, wanneer zijn jullie begonnen met I Love Beauty? Ik denk al 1,5 jaar geleden dat we echt met elkaar hebben gezeten van, goh, zullen we dit nu echt een keer gaan doen? En het idee is al heel lang geleden ontstaan met mij en mijn broer en Rob, mijn collega's waarmee ik dit organiseer. En eigenlijk pas dat we 1,5 jaar geleden dachten van, nu is echt het moment en nu gaan we het echt doen. En ja, het is echt superleuk dat het nu ook echt werkelijkheid is. Heel raar eigenlijk.